Oh, ik ben wel begonnen met borduren, ja. Oh, ja. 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 Hoe ziet jouw dag eruit? Eigenlijk heel beperkt. Ik doe niet zoveel. Ik probeer thuis te sporten, nu dat niet meer kan. Maar ik probeer zoveel mogelijk bij te komen met de honden, want dan kom je tenminste nog ergens. Maar verder doe ik eigenlijk niet zo heel veel. Gewoon rustig, een beetje thuis gewoon chillen toch? Een beetje Netflix. Ik zit HBO, dus ik heb nu sowieso geen school, maar ik krijg wel een beetje digitaal les. Okay. Alleen dat. Alleen dat. En heb je dan nog wel een routine? In je dag? Nee, eigenlijk niet. Of zit je elke dag in je joggingspak? Eigenlijk wel, ja. En nog gewoon een beetje eten hier zo halen. Je... Ja, dit is eigenlijk de enige keer dat ik gewoon naar buiten ga, voor de rest gewoon niks. Lekker aan het koken, lekker klaarmaken, zulke dingen, daar ben ik ook bezig. Oké, dus koken wel. En, ja, tuurlijk. Ja, ja. Dat is mijn hobby. Ja, ik zit niet elke dag thuis, ik werk nog. Maar boodschappen en zo, hetzelfde. Sporten wel thuis, maar ja. De leuke dingetjes niet, dat wel. Ik merk als je in je badjas gaat zitten dat je dan minder productief bent. Dus ik kleed me wel gewoon om en vaak wel joggingbroek en zo. Ja, ik zou eigenlijk naar de kapper willen, maar dat gaat gewoon niet. Dus ja, dan moet je even wachten. En hoe doe je dat dan om jezelf toch nog verzorgd uit te zetten? Ja, de drogisterij zijn natuurlijk wel open. Dus je zou altijd zelf, weet je wel, qua make-up zit het wel goed. En qua haar, ik kan best even wachten. Dan groeit het maar wat langer door. Even boodschappen doen en dan weer thuis. Beetje gitaar spelen. Ja? Het huis een beetje opruimen. Heel warm in pyjama. Nou, nee hoor, lijkt me niet lekker. Lijkt me niet gezond ook, nee.